Schreufsproject is volop aan het verbouwen om eind deze maand Kavek uit Bocholt te huisvesten. Schreufsproject is een interieurbouwer en naast onze eigen projecten leveren we ook schuifdeuren en schuifdeurkasten en half afgewerkte producten aan interieurbouwers. Om deze interieurbouwers nog beter te kunnen bedienen, hebben we nu ook de firma Kavek overgenomen. Door deze overname kunnen wij onze interieurbouwers nog beter van dienst zijn. Niet alleen kunnen ze nu de half afgewerkte producten van perfecte kwaliteit hier kopen, ze kunnen ook de band zelf kopen en hun eigen producten ermee maken. Kantenbanden zijn kunststofbanden in verschillende kleuren, motieven en structuren die gebruikt worden om plaatmateriaal af te boorden. Op dit moment werken er 2 mensen voor Kavek en de bedoeling is om dat binnen afzienbare tijd te verdubbelen naar 4. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.